Hi, mijn naam is Lars Thoma van Specialized Kerkrade. Ik ben hier manager in deze winkel en daarbij fiets ik natuurlijk zelf ook heel graag. En dan heb ik dit jaar dan de eer gekregen van Limburgs Mooiste om de mountainbike routes voor hen te maken. Nou, dat was wel een uitdaging die ik zag zitten. We zijn snel aan het tekenen geslagen en die routes die zijn ook al, wat ik begrepen had, gedropt online als sneak preview. Op die routes kun je natuurlijk alle moois van Limburg verwachten. Ik heb mijn best gedaan om ook die mooie stukken in die route te tekenen. Vele hoogtemeters. Na de iets van opmerkingen vorig jaar ervoor gezorgd dat er een goede afwisseling is. Tussen onverhaalde paden, mooie mountainbike trails. Natuurlijk zit er af en toe wel eens een klein stukje asfalt in, daar kun je niet omheen, maar we hebben dat geprobeerd zo minimaal mogelijk te houden. Verder heb ik natuurlijk wat ervaring in het bouwen van routes, offroad routes, gravel, mountainbike. Dat komt door dat wij als stichting Crossborder Cycling Limburg ook onze eigen evenementen organiseren en in verschillende evenementen ondersteunen, waaronder het WK Gravel. Nou, ik heb er in ieder geval heel erg veel zin in dit jaar en ik hoop dat jullie de route allemaal heel erg mooi vinden. En er zullen vast nog wel wat updates volgen van hoe de route er gaat uitzien. En wat sneak peeks in de aanloop naar Limburgs Mooiste 2026.